Een roer, een tong 2. Een grietje 3, 2 en tarbot 5. Ik heb de mooiste tongetjes gedrukt. Ik heb de meeste geld ervoor gegeven, maar ik heb ze. En die gaan naar Katwijk. Dat was van de Ouddorp 1, geloof ik. Die had in één dag gevist. Nee, het is Scheveningen 45. De Ouddorp 1 is een scheepsnummer en de naam is de Maarten Jacob. Oh, oké. Okay. En waarom wordt het per schip neergezet? En niet bijvoorbeeld per soort of zo? De visserman die zit met zijn eigen boot. Ze hebben een logboek. Ze hebben een apart kwantum. En alles wat ze vangen moet in een logboek worden opgeschreven en moet apart van hun kwantum worden afgeschreven, want die registratie is echt tegenwoordig waterdicht helemaal. Dus ja, om alles bij elkaar te gooien, dat gaat niet werken. Plus ja, wie heeft wat gevangen en wie verdient wat. Oh ja, dat is ook inderdaad nog zo. Want de bezomming, dus het, wat de vis oplevert, dat wordt gedeeld onder de bemanning natuurlijk. Ja. Meer dan 95% van wat hier aangevoerd wordt, dat gaat allemaal naar het buitenland. Dat gaat allemaal naar Zuid-Europese landen. Daar wordt de Noordzeevis, en niet alleen de Noordzeevis, maar ook schalen schelbieren, wordt daar enorm gewaardeerd. Er hangt gewoon een hele fijne sfeer. Die mensen die doen gewoon wat ze goed kunnen en waar ze passie voor hebben. Sommigen zitten al hele families lang zitten ze in het vak. Dus dat is wel gewoon heel mooi om te zien, vind ik.